We zitten hier in de Blijderpolder, Liedste polder van, of Liedste Wetterskip, ik beter zeggen, van Nederland. Hierachter hebben we dan nog de kwelders. En je weet wij de hinders. We hebben hier een opfok- en weidebedrijf voor hinders. Zo hebben we hier een 164 erin, 120 zo wat. Maar kun je wat haast zien als ze hier op vakantie binnen? Nou, je mag het misschien een beetje zien als de kleuterklas, peuterklas. Een hinder begint toch eerst te beleren rond de treden hier. De ene keer wat jij de meesten wel wat letter. Maar ze zitten hier op squallen, zo moet je het een beetje zien. En de opvoering die je op squallen krijgen, die krijgen de hinders hier dus ook. En dat is voornamelijk dan de hiërarchie die ze krijgen. En dan is het natuurlijk, kijk, ze maar een beetje zoen en hoe het opgroeien. En ja, daar heb je een beetje zoene groen van nodig. En die hebben we hier wel aardig voor handen. Ja. Ze vinden het wel interessant, die beurs, hè? Ze maakt wel kralen, ja. Ja. Wel aardig gerucht op de camera, ja. Dat is mijn hoort. Dat is die heid. Mijn hoort, ja. Waarom is die op die kwart? Ja. Dus het zal leeftijd wel wezen, hè? Oh maar, daar net in bieten. Het is een gebied van 300 hectare en achterbij loopt nog 70. Wij beginnen bij de Vierstein en we rijden hier helemaal door de midden heen naar de Pieta. Dan ga je 3 kilometer, nou ja, dat is ik net met te berennen. Kom, daar. Een beetje gek een sterke reis soms, hoor. Nee. Ja, ik zeg altijd, het oren gaat met eerst op, maar daar is het net meer. Dat, nou ja, ik vind het prima zijn conditie wordt ik een beetje op peil houden op deze manier. Hè? Ik ga van mijn hobby houden het werk maken. En ik kan je nooit meer bedenken. Boord op de achtergrond, hinder er vlak voor en ik kan nooit meer opname maken. Huh? Het is het doel dat we elke kinderen even afzonderlijk bezoeken. Zien dat er wat aan hoorn is. Even naar de skonken goed zien. Nou ja, als er een kreupel in de dat al redelijk gauw. Denk eens aan jou. En gewoon de controle. Groeit els niet goed. Zit ze wat goed in de koppel. Maar als ik hier even zitten beloven, dan komen ze hier om je heen staan en dan buiten de skierig. En dan kan ik zeggen, oh, je goed bezien. Wij zitten een hele dag eigenlijk bij en tussen de hielen. En Jo bent altijd als eerste thuis? Zou je? En Jo bent altijd als eerste? Ik ben altijd als eerste thuis, ja. Ik ken ik het hust. Ja. Ja.